Lief vastlovend vriend, Astrid hier Lin met alweer de derde schminktutorial. Zou je er met vastlovend ook zo uit willen zijn? Check dan zeker deze video. Hoi, omdat er heel veel reacties zijn gekomen op de tutorials en er is ook heel veel vraag gekomen naar bepaalde lookjes, heb ik gekeken wat er veel gevraagd is. En er komen best wel vaak naar voren dat je gaat willen zien met neonkleuren. Dus het gebruik maken van de poeders en met dubbelgeladen bloemetjes erin. Dus vandaar dat we dit lookje gaan maken terug met bloemetjes en neonpoeders. We beginnen met een witte basislaag en dit droogt een beetje poederachtig op, waardoor ik ook met de neonpoeders er even her kan werken. Dat hebben ze wel nodig. Een gewone witte schmink is niet goed, want dan krijg je echt een heel erg trekkend gevoel in het gezicht. Dus vandaar een schmink pakken die poederachtig opdroogt. De spitse naad en dan brengt ze met een kabuki dat aan. De kabuki pak ik omdat ik er veel egaler met kan werken en sneller. En dan ga je weer die hele gezicht wit maken. Nou, ik heb gewoon mijn oogschaduw nog op, maakt niet uit, gewoon eroverheen. Nou, dat werd helemaal wit. Nu is het zo dat over het grootste gedeelte van mijn gezicht komen daar de kleurtjes uiteraard. Maar in dit gedeelte blijft het lichtste, dus daar wil ik het mooi dekkend hebben. En hier omheen moet ik het gewoon lekker uitblenden. Er moet gewoon een beetje een laagje onder zitten. Nou, neem weer alles met, alle plooien, alle rimpeltjes. Nou, en zoals je ziet is dit echt een stuk minder wit dan dit gedeelte en dat is helemaal prima. Als ze hem een beetje dekkend wil hebben, dan ga je ze dus een beetje deppen. Hier moet ze gewoon draaiende bewegingen maken om het te blenden. Nou. Vervolgens vind ik het zelf wel altijd mooi als er een beetje een glansje over het gezicht komt, dat het niet zo heel hard wit is. En daar gebruik ik een glitterpoeder voor, dat is enorm glitterig. Dus moest ze ook echt voorzichtig aanbrengen. De ondergrond moet wel goed droog zijn voordat ze met poeiers gaat werken. Anders dan ga je het niet mooi pakken. Dan ga ik ondertussen alvast een kleurtje uitzoeken waar ik met gewoon beginnen. Voordat ik echt met de neonpoeders ga werken, ga ik eerst de kleuren aanbrengen in de pressed powders, dus de make-up zeg maar. Want anders dan pakt de neonpoeder zich niet goed. Nou, ik begin met een gele tint, een beetje geel-groen. En dat duw ik op deze manier in de huid. Wederom door te duwen ga je de kleur zeg maar harder worden en als je gaat draaien ga je ze blenden. Oké. Dan gooi ik naar mijn tweede kleur. Ik heb ze gewoon met dezelfde kwast en hoeft niet voor iedere kleur een andere kwast te pakken. Dus dan pak ze gewoon een tissue, dan veeg je die kleur een beetje af. En dan ga je naar die volgende kleur. Dan gewoon ik denk ik ga het oranje hier neer zetten. Ja. Dus ook weer deppend aanbrengen in eerste instantie, want ik wil hem eerst gaan dekkend hebben. En vervolgens, als je weer gaat blenden, dan ga je weer draaien en bewegingen maken. En dan zie je dat de kleur hier ook geleidelijk in elkaar over gaat lopen. Ja. Volgend kleurtje, weer afvegen. En omdat ik kleuropbouwend werk, kan ik dus gewoon met dezelfde kwast doorgaan. Stel dat ik nu met oranje naar het groen zou gaan, ja, dan zou ik een andere kwast pakken. Want dat is te groot verschil. Pak ik neonroze. Dan breng ik hier een beetje aan. Ja. Nu ga ik naar een blauw-groen tint, dus nu ga ik wel switchen van kwastje.
Nou, dan ga ik hier aanbrengen. Hoe ik altijd op probeer te letten is dat ik echt dus ook het gezicht een beetje gewoon contouren. Dus een donkere kleur komt echt een beetje in dit gebied te liggen. Nou, en als laatste kleur pak ik hier nog een iets donker tintje en dan denk ik dat ik naar het paars ga. Een beetje paars en blauw met elkaar mengen. Stel me dat ze denkt van, de kleur is toch niet helemaal precies wat ik wilde hebben. Ook dan is het best makkelijk als ze met die poeders werkt om dan gewoon een nieuwe kleur weer eroverheen te vegen. Zodat het net weer een iets ander kleurtje krijgt. En dan blend het weer een beetje uit. En dan zit de eerste basis erop. Dan gaan we verder met de ogen. Het principe met de ogen werkt eigenlijk hetzelfde als met wat we rest gedaan hebben. Je kunt met één kwastje echt heel veel dingen doen. Maar veeg hem tussendoor gewoon schoon en dan kan ze doorwerken. Nou, ik begin een beetje met de lichtere kleur. Vanuit dezelfde gedachte, dus als ik dan een kleur neer bezit, dan biedt geel pas eigenlijk alles. Dan stap ik over op een iets feller kleurtje, ga ik naar het roze toe. En de buitenste kleur maak ik dan weer donkerder. Omdat als ze de buitenste kleur gaat donkerder maken, dan krijgt het ogen meer gelift worden. Dus stel dat ze bij een man gaat schminken. Die vrouw krijgt ook heel vaak wat duister doorbij. Eigenlijk moet ze door de make-up regel andersom doen. Dus dan maakt ze aan de binnenkant gaat donker, dan gaat ze lichter naar buiten toe. Dan wordt het veel mannelijker blik. Dus misschien een leuke tip voor als een man moet schminken. Ook weer tappen is een beetje zwaarder aanzetten en draaien, dan doe je blenden. Nou, wat ik ook nog altijd doe is hier dit gedeelte gaat donkerder maken. En in dit geval vind ik het eigenlijk ook wel leuk om dan een beetje die kleur terug te laten komen die ik hieronder heb gebruikt. Dus dan gewoon ik met een beetje blauwe tinten hier nog bij de neus contouren. De blauw-groen tinten gewoon niet over pakken. En die komen zeg maar vanuit de wenkbrauw naar de zijkant van je neus en dan blend ze het door weer uit. En daardoor krijg je dat ze ook een beetje die kleuren weer terug op ze komen. En dan ga je meteen de neus een beetje contouren. Als je dit soort dingen duist, dan haal je het dan wel echt aan de zijkant van de neus. Dus niet te veel hier naar deze kant toe, want dan krijg je optisch gezien juist dat de neus breder wordt. Nou, dat willen we meestal niet. En dan had ik jullie beloofd dat we met neonpoeders gaan werken. Dus dat ga ik nou doen. Wat ik dan doe, neonpoeders zijn echt enorm pigmentvol. Dus als je dan met gaat werken, echt pak maar een heel klein beetje. Het is beter gaat bijpakken dan meteen te veel hebben, want dan krijg je het ook niet meer van je gezicht af. Ik ga altijd in dezelfde kleuren werken als wat op mijn gezicht zitten. Nu hoeft niet alles neon te zijn, want dan wordt het ook te fel. Maar bijvoorbeeld het roze, dat mag wel gaat feller. Dan ga ik naar een kleurtje toe in het neonroze. Dan pak ik zo'nzelfde make-up kwast.
En wat ik dan doe, is echt maar een heel klein stukje van de haartjes gewoon in de poeder doen. Dus een beetje zo aan de zijkant. Ik weet niet of het goed te zien is, maar dan hebben ze echt maar zo weinig poeder nodig. Tik ik zelfs nog een beetje af. En dan ga ik hem hierin duwen. En dan zussen nu al, wil ik iets doen, dat het heel fel wordt. En dat dab ik erin. Dan doe ik ook meteen de andere kant, want zoveel poeder zit erin. Het overtollige poeder doe ik weer even eraf vegen. En vervolgens blensen het ook weer uit in de rest. Nou, dan pakken we nou een beetje oranje. Doen we op dezelfde manier. Dus wederom echt maar een paar gaartjes in die poeder aftikken. Begin maar aan de buitenkant te duwen, want dan mag er het felste zijn. En dan zie je meteen dat het echt eruit knalt. En dan denk ik dat ik alleen nog maar het neongeel pak en de andere kleuren vind ik eigenlijk al fel genoeg. En dan wil het zo gaan. Nou, dan zit de basis nu helemaal erop en nu gaan we beginnen met het schminkgedeelte. Er werd mij dus gevraagd wie ze van die bloemetjes maakt met die 2 kleurtjes. Daarvoor gebruik ik zelf een bloemenpenseel. In principe is het zo, als een bloemetje inkijkt, dan kijkt ze in het midden is het donkerder, hè, de diepte in de bloem. Nou, dat is dus de donkerste kleur ook van mijn schmink. Dus de buitenste blaadjes weer licht. Dus ik ga mijn penseel in dit geval eerst helemaal wit maken. Met witte schmink. En dan is het heel belangrijk dat ze die penseel echt goed dus afstrijken. Dat al het overtollige schmink eruit gaat. Dan pak ze een kleur. Het mag geen metallic kleur zijn. Want als ze metallic pakt, dat blendt te gemakkelijk. Dus pak een kleur waar geen metallic in zit. Maak ze een heel klein beetje nat. En dan ga je ze met het kwastje loodrecht draaien in het potje. Want dan wil ze alleen maar het topje van het penseel wil ze een kleurtje geven. En dan hoop ik dat het te zien is. Dat alleen het bovenste gedeelte blauw is. Nou, de eerste moet ze in het gezicht zetten, want die schmink moet zich nog mooi gaan pakken. En als dat zo is, dan begint ze te stempelen. Bijvoorbeeld, ik ga hier een bloemetje maken. En dan hebben ze meteen 2 kleurtjes in een bloem. Nou, dat doe ik aan de andere kant ook even. En dan ziet het er zo uit. Als je hem goed geladen hebt, kun je echt lekker doorgaan met stempelen. Dus ik zet er nog hier een paar neer. Hier naar onder toe. En dan vind ik het zelf altijd leuk om verschillende kleurtjes te gebruiken. Dus dan maak ik hem nu zuiver. Dan moet je hem wel echt goed zuiver maken in het water. Dan ga je ze weer opnieuw wit maken. Goed afstrijken. En dan pak ze een tweede kleurtje, een ander kleurtje. Eerst weer op de hand stempelen. En dan in het gezicht. Mocht die bloemetjes ook rustig over elkaar leggen. Het hoeft niet allemaal heel netjes naast elkaar. Dus juist wel leuk om dan een beetje mee te spelen. Je kunt hier ook druppels met maken. Dat is ook heel leuk. Dan duist je een stukje trekken. En op het einde duwt ze. Dus heb je een beetje zo'n langere druppel. Dus dat is ook wel grappig om mee te spelen. Nou, dan pakken we een penseeltje erbij om wat lijnen, krulletjes en druppels te maken. Ook dat doe ik eigenlijk nooit met metallic schmink, maar altijd met schmink waar dus geen metallic in zit, omdat het veel dekkender is.
ook op kunt laten als ze met kleurtjes gaat werken, is dat kleuren die in zo'n kleurenschijf aan de overkant liggen, die maken een bepaalde diepte in je ontwerpje. Dus bijvoorbeeld op deze tinten is groentinten weer heel mooi om op te werken. En op deze kleuren met fel roze knalt dat weer eruit. Dus ik heb nu even fel roze gepakt om te laten zien. Als ik hier nu ga gaan maken in het neonroze, dan knalt het echt eruit. Terwijl als het hier zou doen, is het veel minder. Stipjes ook altijd ideaal om neer te zetten. Als je een stipje maakt, dan moet je de penseel niet afstrijken, maar dan moet je echt zorgen dat bovenin het topje van die penseel, dat er juist een beetje schmink zit en dan kun je mooie stipjes maken. Als je lijntjes gaat maken, dan duist je wel echt die penseel goed afstrijken. Wenkbrauwen nog even doen. Daarvoor pak ik mijn wenkbrauwkwastje, dat zijn die schuine kant. Ik maak ze redelijk donker altijd, maar ook dat is natuurlijk een persoonlijke keuze. Probeer wel gewoon een eigen wenkbrauwvorm aan te houden. Dus niet te veel erboven of eronder gaan zitten. Dat ziet dan heel zwaar uit. Dus veeg gewoon een beetje poeier, make-up in de wenkbrauw. Zo. Dan gaan we de lippen nog doen. Dan kunnen we nog een klein beetje glitters toevoegen. Glitters waar al een beetje een soort vaseline in zit. Die kun je eigenlijk gewoon heel makkelijk door een beetje zo induwen. En het voordeel daarvan is dat de schmink niet weggeveegd werd. Maar dat je toch een beetje glitters hebt. Dan gaan we wimpers plakken. Zo, dan zit er nog een leuke hoofdtooi bij op. En dan is dit het vastelovend lookje geworden voor vandaag. Ik hoop dat je het leuk hebt gevonden. Laat het ook zeker weer hier beneden in de comments achter. Ook als je vragen hebt, stel ze gerust. En ik ga echt proberen ze allemaal te beantwoorden. En dan wens ik je een hele schone vastelovend en tot de volgende keer.